This is like a very nice flat surface, and this is approximately where the cloister, the monastery was. So I think we should put it approximately here. Aaron Normandie is er in Smelle hier bedrachten een zogenaamde PAIR del zetten. PAIR is een aankwatting voor Portable Artist in Residence en is een mobiel wen- en werkplek voor kunstenaars. It's happening. Kunstenaar Matthew Mazzotta zal hier de komende tijd werken aan zijn project Steeped in Exploration, oftewel onderdompeling in het onderzoek. Matthew is hier op uitnodiging van kunstenaar en theatermaker Henry J. Alles van de peergroep. Hij is het brein efter deze zogenaamde pair. Hey, goedemorgen mevrouw Meijer, u spreekt met Henry Alles. Ik ben op het moment in het weiland met de vrachtauto. En de vrachtauto zit een beetje vast. Hij heeft vorig jaar bijvoorbeeld bij voormalig kamp Westerbork gestaan, maar dan midden in het bos. Daarvoor dus op 3 provinciepunt. En hij komt nog op de grens met Duitsland te staan. En dit jaar hebben we dus met dank aan de gemeente mogen we op een plek staan die historisch heel interessant is. Want dat is nou weer leuk aan wat ik Matthew kon bieden. Een plek die historisch heel belangrijk is. Want we staan hier letterlijk boven op de plek waar zeg maar het Smallingenland begonnen is in een heleboel opzichten. Matthew Mazzotta, een Amerikaanse jongen, die wil een methaanvergister bouwen. Wat zoveel betekent als hij moet op zoek naar stront bij een of andere boer. En dat moet hij aan het gisten zien te krijgen, zodat hij daar methaangas uit kan halen. En met die methaangas wil hij dan thee zetten. Maar dat thee wil hij dan weer zetten met planten die hij hier hoopt te vinden. Dus hij heeft nog een heleboel, hij heeft eigenlijk echt hulp nodig. That's where we got stuck in the mud today, and a tractor pulled us out. So what do you think about the landscape? This is beautiful. It's very flat, which in America we don't have that. Well, we have parts that are flat, but this really has a big sense of flatness. And there's Henry there. My name is Matthew Mazzotta, and I'm an artist. I live in Boston right now, but now I'm actually starting to travel all around the world, trying to do projects. This project, Steeped in Exploration, it's about coming into a community, not presenting a piece of work, but trying to come into a community and work with what they have. And so some of the things that this project will be doing will be making visible the knowledge of plants, about people's relationship with plants, about people's relationship with the landscape, about people coming together to sit down and talk, maybe. And that's pretty open to what they could talk about, but hopefully it's providing some kind of context for people to come into and show a different side to each other of themselves. Matthew zal dus van producten en mij helpt uit omjouwing thee maken met biogas. Maar ook een zelfsmaken theehuis is onderdeel van zijn project. So we built a ball. The first thing we saw when we were driving around, we were like, wow, we really like the reeds, the thatch. How do we bring this into our piece? And I think the idea of transformation is something that's always going to be in this piece. The idea that you're taking cow manure and transforming it into a flame. It's already here. You know, the manure puts off methane, but we're trapping it and focusing it. The reed decker's here, and we're transforming his energy into, or his skill into this other way of building. So anyways, the ball was this idea that at one point it closes, and maybe that's at night, but then it opens up and reveals it's a tea house. And it's kind of like a plant works the same way, at least some plants do this, where they close up at night and they open up during the day. Omdat Matthew dus wel wat help broeken kan, ga ik plantendeskundige Tjitske de Jong vragen om het een en het ander te vertellen hoe planten die het Matthew broeken kan. Hi. Hi. I'm Matthew. Hallo, Tjitske. Kirska? Ja, Tjitske. Nice to meet you. Thank you. Yeah. Nice to meet you. Well, this is the location. This Okay. is where I'm living now. Ah, wow.
Ik denk dat dat wel wat waarom mij. Dat mensen dus, weten van hey, wat er al hier om hun heen leeft en groeit, dat we er heel veel van broeken maaien en kennen en dat het ook nog goed voor ons is. For one tea, 1 liter boiled water. Okay. And you takes two Leaves. two leaves. Bludgeon. Yeah. And you makes it 10 minutes. You let's stay it, and then you can drink it. Now it's not too small. Okay. This ground here. Right, ground ivy. Yeah. I was gonna write that now. You could say it's interactive. You could say it's participatory. You could say it's socially engaged, relational art. The way I'm thinking about it now is as the sculptor might build with materials, metal or resin or stone or marble or plastic, I think this work is more building with the non-tangible, with the invisible, with relationships. So you come into this community, instead of cutting down trees and working with trees, it's more looking at the relationships between people and between their environment and saying, hey, can we build with these? Can we bend these? Can we mold them? Can I have any chance of manipulating these to a different end? Wil je Matthew ek helpen met zijn theehoes, dan kun je de komende 2 weken gewoon bij hem deel gaan. En van 11 april al is er een expositie over dit project in de galerie van de Lawaai. Getting good now. I'm starting to know something.